Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Sirius Urbex. Momenteel staan wij, hier achter ons zie je het, staan we bij een verlaten voormalig psychiatrische inrichting of zoiets, was het, hè? Het was een psychiatrische inrichting. Ja, en de verhalen die gaan rond dat het nog een beetje spookt of hier, dus in ieder geval sommige mensen die maken rare dingen mee hier. Het is best een groot gebouw, zoals we van buiten zien. Ook al vervallen. Aardig vervallen, want je ziet dat er best veel kapot is. Ja. Het dak staat een beetje op instort en zo. We hopen dat we echt vette dingen hier gaan zien. Ja. Dus we gaan eventjes kijken. Nou, we hebben een ingang gevonden. Moet alleen heel snel zijn. Er staat iemand te bellen. Ja, we zijn hier net naar binnen gekomen. Maar buiten staat een man die ging gelijk bellen. Dus we gaan heel snel eventjes hier doorheen. We zijn nu op de bovenste verdieping. En via deze verdieping gaan we snel door naar onder toe en zoeken we daar een snelle uitweg. Voor de politie komt. Want ik heb mijn auto gewoon vlakbij staan. Kijk. Hier werd een soort van toneeltje gespeeld of zo. Zo lijkt dat hier erop. Het hele plafond zie je dat het begint los te raken. Hier een barretje. Het hele plafond, kijk hoe mooi dat eruit ziet. Het is gewoon helemaal los gekomen, helemaal los ontbladeren. Je ziet er echt veel water op de grond. We gaan snel door. Jammer dat we hier niet lang kunnen blijven, maar ja, we waren toch hier. Dus dat wil ook zeggen dat ik niet zomaar weg ga. Maar ik ga in ieder geval niet lang blijven, dat is 100%. Kijk, opslag van verschillende dingen, luidspreker, fietsje. Oh, kijk eens af, wat staat er? Dat is een rolstoel. Dat ziet er maar uit, hè? Kijk hier dan. En die spinnen we bij de ramen. Kijk, het is gewoon absurd. Ja? Ja, heel let. Want jullie zijn er al een keer geweest hier, hè? Ja, we zijn hier echt 7 maanden geleden geweest, denk ik. Maar... En toen zag het er beter uit. Ja, maar toen was zomer en nu regent het en je ziet overal dat het gelekt heeft. In de zomer heb je dat niet in de gaten eigenlijk. Een kavertje. Dit is en een kamertje. Ja, dit is inderdaad wel een creepy kamertje. We hadden echt een hele rare sfeer. Hier heb je nog van die kleding, volgens mij om mensen in een soort van dwang of zo. Wat lijkt dat op? Ja. Mm-hmm. Kijk, van hele kleine schoentjes. Een soort van orthopedische schoen. Hier voor iemand volgens mij met een klompvoet. Zoals je kan zien. Heel maf. Dan lopen we even verder. Daar zie ik in een andere kamer. Zie ik nog een hele oude typemachine staan. Dat is echt een oude. Allemaal tegeltjes, boekjes, er hangt echt van alles hier. Maar jullie zien het al op de muren, die zijn flink ondergetekend. En echt de datums die gaan terug naar, zover ik even kan zien, tot 2017. Dus volgens mij is dat toen ook licht komen staan, misschien zelfs al wat langer geleden. Hier druppelt het ook goed naar binnen. Dan staan bedden opgestapeld. Hier matrassen. Dus volgens mij dat hier wel mensen gewoon slapen en geen slaapplek hebben. Allemaal bier, pannenkoeken, etc. Hier een deurtje naar buiten, eens kijken of die open gaat. Nee, dat staat duidelijk op slot. Zelf verder. Wat is dat geworden? Is dat schimmel? Dat is van de vocht. Ik denk dat Urbex voor hier ook is geweest. Ja, ik zag het al, ja. Zoals jullie zien, we zijn het al eerder en zijn er al een keertje geweest. Ja. Zullen we snel verder naar onder voordat de beveiliging niet helemaal onderweg zijn, denk ik. We zoeken een keer.
Maar we gaan nu een verdieping lager. Dus gaan we eens eventjes zien wat daar is. Hopelijk hebben we niet in één keer bezoek voor onze neus staan daar. Nou joh, kijk die trappen. Ja, die zijn helemaal op. Dat is helemaal, die stort bijna in elkaar. Het is een wonder dat we er nog een beetje op kunnen lopen. Nou, we zijn nu op de benedenverdieping. En zoals we nu zien hier, ja, een kamer helemaal vol gestapeld met stoelen. Hier staan nog allemaal wat spullen. Dat is echt, kijk hier. Dat is gewoon echt absurd. Dus we gaan eventjes hier kijken. Benieuwd hoe vol die kamer is. Nou, kijk dan. Dit staat echt helemaal vol gestapeld. Oh, het staat maar door. Ja. Het is wel afgebladderd. Ja. Ik heb alle bedden. Het stinkt hier. Kijk naar bedden. Dan ga ik heel snel hier kijken. Dit was een soort van slaapkamer, denk ik, ooit. Het is niet zo heel groot zoals jullie kunnen zien. Echt veel ruimte hadden ze niet. Ik denk dat dit er wel was, dat tekenwerk op de muur. Hè. Zoals jullie kunnen zien, overal is wat iets geschilderd. En dan kinderhandjes met namen erbij. Dus dit ziet er wel gaaf uit. En hier nog een hele oude piano. Het gaat niet heel snel, zie ik, want we moeten echt via een stoel, tafel, zat dat ook nog in een karwei. Dus laten we Wendy sowieso als eerste bedenken. Ja, doei. Wat is er allemaal? Hebben ze die opgesloten? Kijk, hier is een heel klein kamertje. En zoals jullie zien, dit is gewoon, ja, die ramen die gaan in feite niet open, alleen naar boven. Het glas wat erin zat, dat was zodanig dik, zoals jullie kunnen zien, dat de mensen zelf eigenlijk denk ik niet uit konden breken, want ja, hier kwam het echt niet uit. Alles is ook extreem hoog, dus ik denk echt dat het een soort van, ja, een soort isoleerkamers waren ofzo, waar die mensen zaten, zodat ze echt niet naar buiten konden. Geen toilet hier. En ik zie ook geen gaten van een wc-bril ofzo, of misschien dat hij toch daar gezeten heeft. Maar voor de rest hadden ze helemaal niks hier. Oké, we moeten echt oppassen. Daar gaat beveiliging komen nu. Hier kunnen we nergens heen. Kom maar in. Loop terug. Die lamp uit. Als je wat buiten stond te bellen, toch? Nee, dat was een andere vraag. Kom, we gaan naar boven. Nee, dat is juist. Nee, juist niet. Is het wel uit?
hun zijn nog daar waarschuwen. Ja, beneden hoorde je. Maar ze waren toch al binnen? Dat weet ik niet. Waarom dat ik dat over de tafel ging? Kom, laat mij maar eerst lopen. En dan wachten jullie gewoon en dan zien jullie zelf wat gebeurt. Ja, maar dit is een beetje een lastige plek om ook weer weg te gaan. Want je hebt bomen die komen door de trap, twee treden zijn weg en zo. Ja, allebei. En we maken niks kapot. Nee. Nee, echt niet, serieus gezegd. Ja, ze zeiden altijd over de YouTubers, maar ja. Kom maar, we vallen de police aan. Sorry? Nee, meneer, wij komen alleen maar foto's maken en filmen. Nee, maar wij komen ook niet, absoluut niet daar in de buurt, hè? Nee, maar ook hier niet. Dan komen we naar buiten. Dan komen we naar buiten. Geen probleem. Geen probleem. Nou, dan kom. Voorzichtig lopen, jongens. Dat niet, hè? Ik weet niet hoe Ja, maar nee, maar hier, kom de, je blijft hier weg. U spreekt ons niet, ja, we komen toch netjes naar beneden toe? Ja, toevallig. Wij hoorden u net buiten ook al, daarom zijn wij naar de uitgang gegaan, die wij kennen. Wij willen hier niet meer zijn. Geen probleem, we maken geen probleem. Daarom komen we naar buiten, we spreken netjes met u en wij zullen gaan. Kunt beschikken. We wachten even dat iedereen er is. Maar wat komen jullie hier allemaal doen? Wat is hier wij gaan gewoon eigenlijk overal verlaten en vervallen. Dat is niet de bedoeling. Dit is een privéterrein. Wij vallen ook in het ziekenhuis. En ik wens hier niemand van jullie nog te zien of dat komt gevolgd. Goed begrepen? Zeker. Geen probleem. Oké. Fijne dag. Adelijk. Zoals jullie hier horen en zagen, waren we niet welkom hier. Ondanks dat wij heel netjes bleven, waren ze toch nog erg bot naar ons toe. Maar we komen zeker nog wel een keertje terug.